En die kwam later tot de ontdekking dat zijn collega bekneld ligt onder een pomp. Ja, we zijn vanavond bezig met een vaardigheidstoets. Dat doen we vanuit Tjalbert. Dat doen we de hele nacht. Nou, we hebben een scenario hier neergezet dat er een auto die zou aangehouden zijn. Daar lagen cilinders in, waardoor ze op de vlucht gingen. En die zijn niet tegen een auto gebotst. Van het wetterskip, van een monteur. De monteur die later kwam hier, die heeft zijn auto kapot. De nachtdimensie, dat doet heel veel. Het is hier pikkerdonker. En dat zorgt natuurlijk dat overal verlichting gemaakt moet worden. En dat het in de nacht is en we te maken hebben met collega's die ook 's nachts van hun bed worden gepiept. Dat brengt extra dimensie.